Dries, een diepe zucht, een hele dure en een hele zure avond. Heb je dan een beetje een plek kunnen geven? Nee. Hoe zwaar was het vanavond? Heel zwaar. Hoe hard komt deze klap aan? Kun je dat eens uitleggen? Ja, heel hard. Ja. Ja, het is gewoon een kutavond voor mij. Ik maak 3 fouten waardoor hun kunnen scoren. En, ja, dat mag niet gebeuren, anders kunnen we die wedstrijd gewoon winnen. We zijn beter als hun. En, ja. Wat voel je? Ben je boos op jezelf? Voel je je schuldig? Natuurlijk voel ik me schuldig. De ploeg heeft er hard voor gewerkt. Ze hebben voor elke meter gevochten. Alleen, ja, ik maak die 3 fouten en ja, dan verlies je de wedstrijd. Dat is jouw verhaal. Het is ook het verhaal van het team Willem II. Een team dat in de eerste helft heel hard knokte. En dat in de tweede helft, ja, het leek alsof dat terugviel. Ben je het met me eens? Nee, niet echt. Excelsior is gewoon een counterploeg. En in de tweede helft pakte dat bij hun, denk ik, ja, beter uit. Kwam hun er beter door. Maar wij proberen ja, druk naar voren te houden. We spelen thuis, dus we willen aanvallen en niet de bal achterin houden. Ja. Alleen, ja. Ja, het is gewoon zonde dat we deze wedstrijd verliezen. Ja, je sprak over 3 fouten. De penalty, dan ja, klinkt het schuldbewust dat het inderdaad ook een penalty was. Want het zag een beetje onduidelijk uit vanaf de tribune. Ja, in het begin hielden we elkaar vast. Daarna laat hij mij los en hield ik hem te lang vast. En dat was iets opzichtig voor de scheidsrechter. En dan fluit die penalty. Ja, nou ben jij degene die een blunder maakt. Het kan ook een ander zijn. Maar wat is het exemplarisch dat de blunder bij Excelsior niet binnenvalt? De keeper die bal bijna een eigen goal maait. En dat de volgende blunder nog geen minuut later wel binnenvalt. Is dat ook de hoek waar Willem II nou in zit? Gewoon dat het tegen zit dat je pech hebt als team? Ja, natuurlijk zit het een beetje tegen. Alleen deze wedstrijd, ja, zoals ik al zei, dat zijn 3 fouten van mij. En ja, als ik die niet maak, dan winnen we die wedstrijd. Zo simpel is het. En, ja. Ik maak die fouten wel en nu verliezen we, dus ja, ik voel me heel schuldig en ja, ik wil me excuseren ten opzichte van de supporters, van de ploeg, voor de technische staf. We hebben er allemaal hard naar gewerkt, alleen ja, het is gewoon zonde.